De voetbalvrouwen van SC Heerenveen spelen juster het tweede duel van de nieuwe competitie. Tegenstander wie Telstar uit Velzen, een verslag van Frederik Wijma. De nieuwe trainer van de vrouwen is Jan Schulting. En die zocht dat zijn ploeg in de eerste helft op ziek is naar de openingstreffer. Daar krijgen ze haast help bij van Telstar-keepster Kelly Steen, maar het levert geen goal op. Na een goed jaloeren de hoekskop van Telstar. De ploeg uit Velzen had nog geen kans gehad, maar daar stiet het Babies roof. Een hutskot en uit het neert is het 0-1. Keepster Roxanne Barker, Zuid-Afrikaans international, gaat net vrij uit. En Telstar stiet voor. Jan Schulting is min te spreken over de eerste helft. Ja, ik ben echt ook heel erg boos geweest. Ja. Ik denk dat ik nu in die paar maanden tijd, dit is de derde keer dat ik boos geworden ben. Het had eerst geen effect. Sterker nog, een flater van Fleur Klokhuis betjut de 0-12 van Susanne Admiraal. Maar dan knokken de vensters haar waarom in de wedstrijd. Sterk werk van Yassina Blom. En bij de eerste peel stiet Laura Strik voor de ontsluitingstreffer. En de Belgische Yassina Blom liet zien dat ze een onweest is. Penalty, zei scheidsrechter Jesse Rosendaal. En Blom stapt zelf achter de bal. Rjocht door de midden. En met een assist en een goal zorgt Blom vlak voor tijd toch nog voor een punt. Ja, ik denk dat we niet al te goed begonnen zijn aan de wedstrijd. We hebben ook onder ons voeten gekregen van de coach tijdens de rust. Maar ik vind dat we ons toch wel goed herpakt hebben, de tweede helft. Om een 2-0 nederlaag toch maar om te zetten in een 2-2.